Ja. Aan de andere kant, ja. Zo. Ja, genoeg. Bij. Ja, zit vast. Mooi lange schaal. Ja, juist. Maar lange schaal. Juist. Juist. Ja, goed weer. Ja, maar die hebben we niet. Hou erin. Neem maar mee. Blijf aan. Blijf aan. Hij gaat goed. Ja. Oké, en dan snel Diana. Kom. Juist. Nog een keer. Juist. Jij mag maar een hele team mee doen. Ja, goed. Ja, Juist. Dat is goed. Knap, hè? Ja. Niet voor niks altijd. Niet voor niks geoefend. Ja, Die is goed. zo moet hè. Wat techniek. Juist, draai. Heb je geteld? Nee. Oké. Stop. Hij heeft alles in de Kom. Ja, goed hè. Ja, draf. Oh, klepje. Kom op Diana, kom op. Ja, is los. Ja, is los. Recht zetten. Goed, recht zetten. Moet recht zetten. Ah, ja. Moet recht zetten. Is te diep zeker? Ja, genoeg. zit helemaal goed. Ja. Maar 3,5 minuut onderweg, dat gaat prima. Rechter boven zetten Diana. Rechterop zetten, ja. Genoeg, ja. Trekken! Kom, pakking Diana. Pakken. Rustig. Ja, hij zit er niet recht voor. Oh, pakking. Pakking achter dienstkant. Deze kant, ja. Allemaal vast. Boven schuif hem eens op. Ja. Ja. Die eerst aan en dan Diana weer. Op de zeskant, ja. Op de zeskant, goed zo. Openzetten. Ja, draai maar eerst aan. Ja. Op de zeskant. Helemaal eruit, zie je hè? Zo. Gewoon met trekken. Wordt helemaal losgetrokken. Ja, dat kun je wel opzetten, ja. Kijk hier, ja, daar moet je nog draaien. Laat maar los, laat maar spuiten.
Voor de koppeling controleren 18 meter. Is de kraan dicht, Toby? De tapkraan goed dichtdraaien, hè? Oké. Ja, wacht even. Nee, hem aandraaien. Aandraaien, water aandraaien. Water erbij, water erbij. Water erbij komen. Jij ook? Watermeter aandraaien. Nee, niet met die, niet met die. Niet met Marco. Marco, hier ligt er nog eentje, Koning. Ja. Oh, zie je? Ja, dat is niet goed. Vastdraaien.